welkom bij een nieuwe ABN AMRO WTT Update. Met in de hoofdrol vandaag Roger Federer, Rafael Nadal, Jannik Sinner, Richard Krajicek en Esther Vergeer. Vijf mensen met een geweldige carrière als tennisprof, maar vandaag gaan we het hebben over wat ze nog meer gemeen hebben. Vandaag vertellen we je hoe de tenniswereld zich inzet voor meer dan alleen de sport. Met initiatieven die stuk voor stuk een steentje bijdragen aan de maatschappij en onze volgende generatie. Daarom, voor jou, zes van de meest opvallende initiatieven op een rij. We beginnen met Roger Federer. Natuurlijk kennen we hem allemaal. Hij won al zo ontzettend veel. Waaronder hier drie keer in Ahoy. Maar nu aandacht voor iets wat minder bekend is dan zijn tenniserfenis. Namelijk zijn foundation. En in het bijzonder zijn motto voor kids. Dat is I am tomorrow's future. Het begon allemaal met Zuid-Afrika. Het geboorteland van Federer's moeder. Zuid-Afrika is het land waar Roger in 2003 het idee vandaan haalde om de wereld een klein beetje beter te maken. En daarbij richt hij zich op de kwaliteit van het onderwijs, verspreid over verschillende projecten in Afrika. Denk aan een actie in Malawi bijvoorbeeld, waarbij hij meer dan 50.000 kinderen de kans gaf om naar school te kunnen. Rafael Nadal speelde onze finale in 2009 en met zijn foundation steunt de Spanjaard al meer dan 10 jaar projecten over de hele wereld. 5.000 jongeren krijgen hierdoor de kans te sporten, worden geholpen bij sociale ontwikkeling en met school. Dit heeft al heel veel moois opgeleverd. Bijvoorbeeld het More Than Tennis project in Spanje, het thuisland van Rafa. Op 21 speciale scholen krijgen mensen met verstandelijke beperkingen tennislessen, want iedereen moet gelijke kansen krijgen om zichzelf te ontwikkelen. Vorig jaar maakten we kennis met Jannik Sinner op het ABN AMRO World Tennis Tournament. En ook dit jaar is hij weer van de partij. Buiten de baan heeft de jonge Sinner nu al een vlotte actie op zijn naam staan. In maart van 2020 begon hij de hashtag Sinner Pizza Challenge. Hij doneerde 10 euro voor elke foto van een pizza die op hemzelf of een Italiaans figuur leek. Het opgehaalde geld werd ingezet om te betalen voor de broodnodige medische voorraden tijdens de coronapandemie. En ook de hoofdsponsor van het toernooi zet zich in via de ABN AMRO Foundation. Jaarlijks zorgen zij ervoor dat 450 kinderen van Rotterdamse basisscholen uit aandachtswijken kennis maken met de mooie sport tennis. Voorgaande jaren deden ze dit altijd op het toernooi met 200 vrijwilligers van de ABN AMRO Foundation die de kids begeleiden. Maar vanwege de bijzondere editie dit jaar zal het eenmalig een programma op de scholen zelf worden. Tennislessen krijgen op en rondom school. Wie wil dat nou niet? En dan Esther Vergeer, toernooidirecteur van het ABN AMRO World Wheelchair Tennis Tournament en oprichter van haar eigen foundation. Ik sprak haar over haar bijzondere missie. Wij zijn begonnen om eigenlijk kinderen met een lichamelijke handicap bij een normale sportclub te krijgen. Überhaupt kinderen met een handicap aan het sport te krijgen is belangrijk. Maar daarnaast vind ik het heel belangrijk dat die kinderen eigenlijk de kans krijgen om onderdeel te zijn van een normale sportclub. Om daar dus bij te horen en op die manier structureel te sporten. Tot slot Richard Krajicek. Hij spant zich via zijn foundation in voor kinderen om die dicht bij huis in beweging te brengen. Wat we proberen is eigenlijk vier sportkinderen bij elkaar te brengen. Dus aan het bewegen krijgen, centrale plek, dus het is een sociaal doel. En op een gegeven moment als ze wat ouder zijn, proberen we ze ook de kans te geven om via scholarship programma wat we hebben, om die jongeren op te leiden tot sport- en spelleider, om zichzelf maatschappelijk te verbeteren op mbo-niveau en sommigen zelfs op hbo-niveau. Dus het is in het begin vooral de buurt een beetje samenbrengen. Mm-hmm. Een veilige plek voor de kinderen om te sporten, maar ook later helpen een soort maatschappelijk perspectief te geven om jezelf op te leiden. Zo zie je maar, achter de sport waar wij allemaal zo gek op zijn, zit nog veel meer. Tennis gaat veel verder dan alleen de sport en heeft oog voor de wereld om ons heen. Dit was hem voor nu. Vergeet je niet te abonneren op ons kanaal, dan mis je niets. Tot gauw.